je ziet dat actieve regenten altijd met kleinoden moeten doen dan de aardvorsten die hier prachtig en zo horen nog prominent in werden gebeeld. Ooit hoop ik daartussen te hangen, maar van nu ben ik heel content met een hele actuele foto, natuurlijk op het Schoonsteplein van Remuyn. En die ga ik hier ophangen. En Louis, dan is het de bedoeling neem ik aan dat straks gans vol kunt hangen. Gelukkig heb ik vroeger nog techniek op de show gehad. Ja, dan hangt er hier. En het is me geen eer om nu nog een lege lies te hangen. En hopelijk komen er heel veel Remunionairen, niet alleen Ulen, maar ook Remunionairen allemaal, van welke vereniging dan ook, wel of niet vastelovensminded, kom hier kijken wat hier te zien is. Dat is niet niks. En dat doen we weer voldoende jaar motto. En dan sloeg ik aan, veerkrachtig, vooruit. Voor Zerk van Stadsvastelovensvereniging De Nuil. We zijn hier vorig vastelovens etalage. Het is dit jaar de derde keer, als je begrepen hebt, maar dit jaar nog het bijzonderste eraan. Je hebt binnen nu ook gehad. Wat kunnen we dit jaar zien van De Nuil? Nou, wat natuurlijk prachtig is, behalve inderdaad de derde editie van de etalage, mogelijk gemaakt door onze erearchivaris samen met de commissie Archief en Historie en de technische commissie van De Nuil. Daar zijn we heel blij met. Maar dit jaar bijzonder. Omdat De Nuil het besluit heeft genomen dat we in ditzelfde pand, dus niet alleen de etalage, maar de ganse onderverdieping, gewoon weer toewerken naar een Ule expositieruimte. En een eigen Ule museum. Na de vastelovend 2022, wie er ook gaat zien, maar wat ons betreft veerkrachtig verrood, dus vastelovend, dan gaat het pand verboed worden. En dan komt er ook echt een mogelijkheid om op die onderverdieping ons ganse historie te etaleren. Maar omdat voor dit jaar natuurlijk wederom in bepaalde omstandigheden zitten die voor allemaal leven niet hadden, hebben we toch gemeend om nu al te doen in een vorm van een sneak preview, om toch al een expositieruimte gereed te maken in het bestaande pandje, om zo de mensen in aanraking te laten komen met de vastelovend. En wat voor attributen kunnen we dit jaar bekijken? Ik heb ieder jaar andere stukken die het goed stelt, natuurlijk ook in verband met de beperkte ruimte. Wat kunnen jullie dit jaar verwachten? Nou, dit jaar is er een prominente plek, onder andere voor alle aardvorsten van De Nuil. Vanuit de ganse historie tot en met de meest recente aardvorst. Die komen allemaal voorbij. De etalage is onder andere ook gevuld met een prominente aardvorst. Die als helaas 2 jaar geleden ontvallen is. Vorst na het eind, zaliger. En verder is er ruimte voor een uitdossing van de Aardprinsenclub, van het Aardadjudantensyndicaat, van de Senaat. En die hebben allerlei attributen aangeleverd die ruimte geven om dus die historie te laten zien. Oké, dankjewel. Ik heb net boet ook met Dirk gekald. We hebben nu ook een binnenruimte. Wie trots maakt dat in de archivaris? Heel groot. Veer, de commissie Historie en Archief, dat ben ik niet alleen, hè, maar dat zijn met een paar mensen. We zijn er heel groot op dat we deze binnenruimte hebben mogen inrichten als vuurwerk, als opmod voor het museum dat de komende jaren op deze plaats gaat komen. Met allerlei ularia, met allerlei gerei wat we willen laten zien aan de mensen, om toch nog een beetje de vastelovenssfeer te laten zien, te laten proeven. Met eigenlijk allerlei gerei wat van die historie van De Nuil van belang is geweest. Van aardvorsten, aaimutsen, medailles enzovoort. Maar ook kijken naar de toekomst. Want we hebben ook voor de mensen die komen kijken een Wall of Fame. Breng uw eigen vastelovensgevoel met naar het museum. Zodat we ook voor de toekomst nog materiaal hebben om een keer te exposeren. Het is dit jaar voor de derde keer. Nu heb je er inderdaad gehad van Prins over de eerste 3 jaar van de Nuil. En als het museum klaar is, heb je er nog spullen voor nodig? Of heb je alles al in huis? Nou, we hebben heel veel spullen nog nodig. En ik weet dat bij mensen nog van alles op de zolder ligt. Zoals wat in de etalage ligt, hebben we mutsen uit de jaren van het begin van De Nuil. Van 3 ovens gekregen van in de kleinzoon. Er zijn allerlei spullen nog die bij mensen op de zolder liggen. En waarvan Veer zeggen, als je ze kwijt wilt, komen ze dan brengen. En dan krijgen ze het volgend jaar of de komende jaren een fijn plekje in het nieuwe museum. Waarmee we ook natuurlijk willen eren datgene wat Geer wat schenken aan De Nuil. Zo niet mes en 2 kring. Geer zit er rommel kwijt, de zolder is leeg. En Veer kinderen het schoons mee doen om een museum in te richten. Het is een mooie oproep. Gezien Dirk hou ook nog een paar verrassingen bij zich voor u, moet ik zeggen.
Wie vond je dat? Het ging er door her wie die kisten open gingen. Dan gaat het hert open en zie je weer een stukje historie naar boven komen. De scepter van een aardprins, de scepter van een vorst, van vorst Naat, van vorst de destijds. Waarvan ze kunnen zien dat de historie toch nog weer terugkomt naar daar waar de basis ligt. De vorsten, scepter van een aantal aardvorsten. Daar zien we, en dat geeft mijn hart van open, daar zien we als commissie heel groot op. En voor eventuele bezoekers, hè, de kijkers die willen misschien hier komen kijken. Wanneer is het geopend? Is het gratis? Het is geopend vandaag, morgen, de volgende week zaterdag. En dan hopen we in januari, als alles met de pandemie een beetje daartoe lukt, hopen we in ieder geval in de weekenden open te zijn en op aanvraag als groepen willen komen kijken. De entree is voor niks, gratis. Maar we doen natuurlijk wel een oproep in de mensen om toch, als ze het hebben gewaardeerd, om een kleine waardering te geven. Maar geen verplichting, de entree is gratis en voor niks.